Hoi, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Het is nu vrijdag en we gaan morgen weer naar Tehachapi voor onze Pirelli les. En dit keer gaat mijn man voor de eerste keer mee met ons eigen paard Cody. Dus we zijn nu even spulletjes aan het pakken. Die gaan we vast in de trailer doen. Zodat we dat morgen niet hoeven te doen, want dan gaan we gelijk dat vergeten op het laatste moment. We moeten in de ochtend al weg. Dus we lopen nu even naar de trailer, gaan we spulletjes inpakken. Heb je hoofd al dan? Nee. Nou, dan pakken we zo al. Dus we lopen nu even naar de trailer. Handen vol. Dit zijn de spullen van Cody. Cody heeft dus een western zadel. Ik niet. Bij deze trailer gaan we morgen. Hier kunnen wat meer paarden in. Dit is dan de binnenkant, is de zadelkamer. Nou, en hier leggen we dan altijd even de spullen in. Vet. Nou, nu wil het toch zijn. Ik had even die kant, dat is ook wel leuk. Slaapgedeelte. Dus hier leggen we dan meestal eten in voor onszelf. Nou, als je dan wil overnachten hier, dan kun je hier gewoon lekker liggen. Mijn spullen pakken. Een zadeltje. Dat was wat even je zadel. Dat was ook mijn zadel. Nou, hij is heel stoffig. Zoals je kunt zien. Ja, ik heb dus geen western zadel, want ja, die. Ik heb wat meer spullen nodig, want ja, dit. Ik krijg geen western, maar Engels. Dus. En mijn hoofdstad is vandaag. En een cap, want ik hou altijd een cap. Dat is heel belangrijk. Nou, het is nu een dag later. We hebben de paarden in de trailer gezet. JP en Cody, dat zijn onze paardjes. En Mike, de stal-eigenaar, gaat nu even zijn eigen paard halen. Die gaat al naast Cody. En dan gaan we vertrekken. Hier in de bergen. JP en Cody staan nog bij de trailer. Die gaan we even poetsen, opzadelen. En dan beginnen we met grondwerk en dan gaan we daarna naar de rijbak beneden en dan gaan we de les verder rijden doen. Nou, de les is inmiddels af. We zijn nu, hoeveel uur zijn we nu verder? 3,5 uur. Ja, 3,5 uur denk ik. En ja, we lopen nu weer terug. Van de grote rijbak beneden. De heuvel op naar de trailer. Daarom hijg ik ook zo hard. De conditie van niks. Hey,
Tippy en vriendjes. En dan laden we de paarden in en dan gaan we weer terug. Is de dag alweer voorbij. Nou, we zijn weer een dag verder. En we kunnen de beelden van de les van gisteren niet gebruiken voor doeleinden zoals YouTube of Facebook. Alleen voor persoonlijk gebruik. Dus daarom gaan we vandaag de oefeningen doen die we gisteren in de les geleerd hebben. Dan kunnen jullie meekijken wat we dus eigenlijk allemaal gedaan hebben. En vandaag gaan we het kloverliefpatroon doen. Die gebruiken we vaak voor Cody en voor JP. En ik zal eerst even uitleggen wat het precies is. Het kloverliefpatroon is een oefening vanuit Pirelli Natural Horsemanship. En het is eigenlijk bedoeld voor paarden die moeten leren hoe ze gereden worden zonder gebruik te maken van de teugels. Dus de ruiter rijdt volledig op zijn zit. Dus deze oefening kun je daarvoor gebruiken om daar een beetje bekend mee te raken en om het te oefenen. Je kunt ook heel makkelijk zien of het werkt, ja of nee. En wij gebruiken het ook voor paarden die wat schrikkerig zijn of snel afgeleid zijn of die nog weinig tempocontrole hebben. En daarvoor rijden wij het kloverliefpatroon. Nou, waarom heet het nou zo? Deze oefening begin je in het midden op de X. En je zet hier bijvoorbeeld een ton of een vlag neer. Hier ook. Hier en hier. En stel je begint en je kunt kiezen of je het linksom rijdt of rechtsom rijdt. Dat doe ik nu wel even rechtsom. Je begint op de X. En dan ga je bijvoorbeeld naar de korte of naar de lange zijde toe. Dan rij je rechtdoor, ga je rechtsaf over de hoefslag. Kom je bij deze hoek, dan kijk je eerst naar waar je naartoe gaat. Dat is dus deze ton of vlag of wat je ook neer wil zetten. Vervolgens draai je hele lijf, dus je schouders en je heupen, die richting uit, dus naar rechts. Reageert het paard dan niet, dan gebruik je je binnen- en je buitenteugel om het paard die richting op te sturen. Als je dan bij deze ton aangekomen bent, doe je precies hetzelfde. Dus eerst met je lichaam, vervolgens kun je gebruik maken eventueel van de teugels. Steek je helemaal over, ga je bij deze ook weer rechts. Hier bij de hoek ook weer rechtsaf. Tot je bij deze komt, ook weer rechts. Oversteken, rechts afslaan. Hier door de bocht, ook weer rechts. Weer door en dan de laatste. Die eigenlijk precies hetzelfde. En dan ben je weer in het midden. Nou, het heet een kloverliefpatroon, omdat als je dit beter tekent, dan lijkt het op een klavertje 4. En dit kun je in stap of draf of galop doen. Als het paard bijvoorbeeld aanbiedt om te gaan galopperen, dan is dat eigenlijk prima. Zolang jij wel binnen die gang de controle houdt. Het paard mag er niet vandoor gaan of vandoor schieten. En het is de bedoeling dat je eigenlijk weer stopt waar je begonnen bent. Op het moment dat jij denkt dat het paard echt vorderingen maakt of de oefening heeft begrepen. Als we bijvoorbeeld rijden met Cody. Dit is dus Cody. Stel we doen deze oefening met hem. Dan is het een goed moment voor hem om te stoppen. Zodra je merkt dat je minder je teugels hoeft te gebruiken. Dus stel hij begint al met zijn lijf mee te draaien met jou. Zodra jij je heupen en je schouders draait naar de positie waar je heen wil. Als hij dat begint te snappen, dan is dat eigenlijk een goed moment om even pauze te houden. Dan sta je even stil op het midden, op de X. Dan laat je het paard enkele minuten gewoon even zijn. Even lekker stilstaan, even ontspannen. Sommige paarden gaan gapen en kauwen en likken omdat ze toch wat spanning moeten laten afvloeien. En even moeten opslaan wat ze net geleerd hebben. Dat is voor paarden het moment om even op te gaan slaan wat zojuist gebeurd is. Dus even niks doen en stilstaan is heel nuttig voor een paard.
Nou, ik heb inmiddels JP gepakt. Hoe lekker hoi. En dan lopen we weer naar de rijbak toe. En dan gaan we eerst even grondwerk doen. En als het allemaal goed gaat, dan gaan we even rijden. JP opgewarmd. We hebben net een beetje rondgereden. We hebben de bak verkend. Door alle hoeken gereden. Dan bereid ik haar een beetje voor op dingen die misschien anders zijn. Omdat aan de andere kant een nieuw paard staat. En voor mij vindt het dan prima. Dus we gaan nu het kloverlief patroon rijden. En dat doe je dus met zo los mogelijke teugels. Zij vindt het sowieso al niet fijn als je met hele strakke teugels rijdt. Volgens mij is het namelijk niet echt heel eerlijk gereden. En best wel hardhandig. En de bedoeling is dat je op je zit gaat rijden, dus vandaar dat je de teugel zo min mogelijk moet aanraken. En dan gaan we zien hoe ze het doet. Alweer het einde van de vlog van deze maand. Ik hoop dat jullie het weer leuk vonden om te kijken. En de volgende keer ga ik weer iets vertellen over het rijden of over het trainen. En stel ik ook even de paarden aan jullie voor. Een paar. En dan zie ik jullie volgende maand weer. Doei!